Ieder jaar mag het gemeentebestuur tijdens de nationale dodenherdenking op 4 mei een toespraak houden. De toespraak wordt dan vlak voor of vlak na 8 uur 's avonds uitgesproken door meerdere bestuurders op verschillende plekken in Westerveld. En ook wonen we jaarlijks op 4 mei in het middaguur de herdenking op het Doldersummerveld bij. Hoe anders is dat dit jaar? Door de maatregelen die hard nodig zijn om verspreiding van het coronavirus tegen te gaan en onszelf en anderen te beschermen, kunnen de herdenkingsbijeenkomsten niet doorgaan zoals gepland. Maar natuurlijk herdenken we wel op 4 mei en gaan onze gedachten uit naar alle slachtoffers van oorlogsgeweld. Niet alleen naar de burgers en militairen die in het Koninkrijk der Nederlanden tijdens de Tweede Wereldoorlog het leven lieten. Wij herdenken allen die waar ook ter wereld omgekomen zijn sinds het uitbreken van de Tweede Wereldoorlog in oorlogssituaties en bij vredesmissies. Het samen rond een oorlogsmonument letterlijk stilstaan bij de gevallenen is ieder jaar een bijzonder moment. Ik word dan omringd door heel veel verschillende mensen. Jonge en oude mensen. Mensen die geboren en getogen zijn in Westerveld of juist niet. Mensen die zelf slachtoffer van oorlogsgeweld zijn. Maar ook heel veel mensen die dat gelukkig niet zelf meegemaakt hebben. Hoe verschillend we dan zijn, we hebben ook heel veel gemeen. Zo koesteren we allemaal onze vrijheid en willen we wereldvrede. Ik hoop van harte dat wij volgend jaar weer samen kunnen komen op de diverse herdenkingsbijeenkomsten. Dat we elkaar weer bij de hand kunnen pakken om elkaar te troosten. Elkaar een zakdoek kunnen geven om een traan op te vangen. En een bemoedigend knikje kunnen uitwisselen wanneer het te moeilijk wordt. Meer dan eens voelen we ons in deze bijzondere tijd met elkaar verbonden. Laat dat in ieder geval niet verloren gaan en houd vol.